GroenLinks heeft zin in de toekomst. Niet zomaar een toekomst, maar een waarvoor we nu duidelijke keuzes moeten maken. Keuzes die groen, progressief en sociaal zijn. Dus, geen extra asfalt, zodat we nog langer met z'n allen in de file kunnen staan, maar meer en beter openbaar vervoer. Geen koeien, varkens en kippen meer in de dier- en mensonterende bio-industrie, maar alle ruimte voor biologisch boeren. Afschaffen dus de kiloknallerhap. Geen schijnoplossingen voor ons energieprobleem, maar flink investeren in technologische innovatie en schone, hernieuwbare energie. Geen culturele kaalslag, maar investeren in cultuur, sport en goed onderwijs voor iedereen. Voor meer brein en minder brani, voor kennis van de variatie in de wereld en een wijde open blik. In de toekomst is Nederland hopelijk groener en linkser, maar zeker een stuk grijzer. GroenLinks kiest voor goede zorg door mensen die goed betaald worden. Geen groeiende kloof tussen arm en rijk, maar modernisering van de arbeidsmarkt voor behoud van werk en nieuwe groene banen in de moderne economie. Wie kan, werkt. En GroenLinks investeert graag in arbeidsparticipatie. Geen hypotheekrenteaftrek die de woningmarkt verziekt, maar wel subsidie voor starters. Geen angstige gesloten samenleving, maar een open democratische cultuur met ruimte voor verschillen. Als Nederlands staatsburger hebben we allemaal dezelfde rechten en plichten. Geaardheid, seksen, kleur, geloof of inkomen mogen niet bepalen of je mee mag doen. Vrijheid van geloof en van meningsuiting, gelijkwaardigheid van iedereen, scheiding van kerk en staat, dat soort dingen, staat allemaal in de grondwet. Die moet je dan natuurlijk wel kunnen lezen, dus Nederlands leren we allemaal. Niet stoppen bij de eigen grenzen, maar een krachtige en betrokken internationale politiek. Wij zijn deel van Europa en deel van de wereld. Grensoverschrijdende problemen vragen om grensoverschrijdende oplossingen. En Nederland heeft baat bij een gezonde wereldeconomie en internationale veiligheid. En wereldhandel hebben we al. Nu nog eerlijke handel. GroenLinks heeft er zin in die toekomst. Dus stem nu. Kies voor de toekomst. Kies GroenLinks.